beetje lief toch? Ja, zachtjes, zachtjes, zachtjes. Mooi net. Goed zo, zachtjes. Auw, bliksem. Mooi net. Nee, net wel. Zachtjes. Zachtjes, ik heb wel. Nee, zachtjes. Zachtjes. Ja, dat had er altijd van begin al in het eerbieden, rotzak. Ja, kijk maar denken, hè? Ja, misschien wel over jou, hè? Ja, je moet ermee bemoeien, Ola, hè? Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right. Doing the wrong thing. Everything that kills me makes me feel alive. Zachtjes, hè? Nou, dat is het. Even roken ze, even neus warm ook, hè? Ja, dat doet toch heel van mij? Nou, zit die koffie nou wat op, of... Ja, ik had er nou een bakje verwacht. Nou. Je bent wel een familie die in prot praat. Ja. Ja, wel de oude moeder. Je bent je zitten en je doet helemaal niks. Waar ben je dan het saai bent? We gaan net wat saai geven. We zijn maar even op aarde, dus je niet even wel wat beleven. Ja! Ze leven lekker uit met de auto. Het is wel belangrijk dat ze dat dwang kennen. Bij heel ouder dat ze dat hier wat heel weer dan buiten uit. Ja, en nou hier wel ergens controle van Tengelgaal en ja, de man die zwabbelde dat om. En ja, en dan zit hier een nusje. En ja, die controleur die zit dat natuurlijk ook. Vroeger toen ik bij de tandarts zit, hier die vrouw al een hele mooie poster onder de morgen hingen. En ik een spreuk daarvan onthouden. Ik heb mij opschrijven, want ik vind het toch wel heel belangrijk dat meer mensen dat weten. Staat even verder. Een zwaluw is daar waar rust en vrede heerst. Slaat het om in ruzie en onheil, dan zal de zwaluw verdwijnen. Als het ging bij tandarts hooischuur, een balk op een hele poster. En toen ik met de rekening heb ik mijn tol weer. En toen heb ik al iets van, oh, is dat zo? En toen winnen de zweltjes natuurlijk ook al bij op plaats. Maar ja, goed. Ze moeten nou maar proberen op je plaats een plakje te zitten, want dit maakt erbij. Maar waarom? Ja, hygiëne-eisen. Dat ben gewoon eisen van Focus. Focus is dan een controleorgaan van de melkfabriek. Maar hier zit de tank. Ja, en de dop zit erop. Er kan nooit wat inkomen. Dus wie zit ik? Trientje had ik zien zijn. Doe helst er net bij. Nou, ik zei, heb ik daar een probleem? Ik zei, mag je melk mee leveren? Dus ik zei, die keuze is er net. De boeren hadden dat zeer, dat zo smart. Dat maakt ook zo. Het jij bepaalt, het jij erbij. Het is natuurlijk vreselijk om stukken te hakken, maar ik kijk geen keus. Dus wij houden het daar. Dat is mooi. Dit is ons leven natuurlijk. Ja. De beesten en de boerderij, ja, we genieten ervan. Ik ben altijd een vrouw, ja, die knapt altijd de beesten natuurlijk op, zoals ik. Maar net uit wat er een keeltje is, een hinder of een laam of een koe, het maakt er niks uit. Daar geven ze aan voor. Alle wat in leven is, in leven horen. Wat is jouw oudste koe? Die is 14. Ja. Dat is wel heel oud, hè? Ja, wel heel oud. Ja, dat zijn extreme leeftijden. Maar een normale boer die doet zo'n koe toch al lang vet. Ik ben net een rationele boer in die zin. Ik wil ook net rationeel werden. Ik een stukje liefde voor het beest, aandacht voor het beest. En ik voor het gezin uiteraard, dat met wel bloeien. En de boorman neemt jou de wonderboer.
Ja, de wormen die shut ik al heel soort dingen natuurlijk. Ja, natuurlijk. De borden die leven mooi. Die zorgen wat er gebeurt. En ja, ik denk dat dit een beetje een wondervrouw is. Nou, we hebben dat samen. Nou, het is net al je ontwikkeling. Ja, en met onze dochter. Dat En de dochter erbij, de band erbij. Zij helpt mij fantastisch, hè? Neem je over Jannik, mijn handicaps, jonkies die het alle dagen van me leren. En zij kan prut aan de van En dan is Gerrit is dan een van de oudste jongens. Nou, die hier ik regelmatig. Nou, Jitse bij. Ja, maar het is een meid. Alle banden. Ja, steeds al die prudden van mijn ben altijd bij ons, die staan klaar. En als je een gezin hebt, wij het makkelijker doen. En makkelijker wat veel betekenen kennen, dan ben je ook riek. Dan ben je riek. Ja. En dan ben je wij. Hè? Ja. Nou? Wij ben, ja. En oudsluiter, maar je dikke tuut. Ja. Ja. Goeie. Goeiedag, heer, denk. Ja. Wat ben je aan, man? Nou, hier een slot van de auto steken. Slot van de auto. Ja, het contactslot steken. En dan moet er een eind in, nou, wat doe je niet? En dit is die auto? Nou, van de vrouw, hè. Oh ja. Ja, die moet ik nog werken, daar. Zo, ik werk hier daar, nou, maar die grote gele bus. Oké. Maar er zit wat in de riool, zeg? Ik zit in de riool, ja. Dus ik heb maar iets heen, rioolreiniging. Als het met je in de verstopping gaat, dan maak ik de piepers kennen. Dat ze bij poepen kennen, zeg maar. Erop zijn. Dan kost ik de gekste dingetje in. Ja, wij komen de gekste dingetje in. Vertel eens. Ja, wat kom je het in? Ja, smarige doeken erin, vetrommel. Nou ja, sommigen laten de beurs wel eens donderen of de ledblokjes in de pot. Nou, dat maakt er ik weer uit. Nou, dan ben je vinden hun te smarig om erbij te pakken, ja, dan maak ik het wel. Ja. Shit happens, hè? Dat is die motto. Ja. Zo vroeger ging er al meer en ook smarig thuis komen, dan krijg je er nog wat betalen. Ja, maar dan mag je wel een hoek kennen. Ja, nu is het echt een verstand op nul. Ja, precies. En je bent er dik om, denk ik? Op den duur wel, ja, sommige dingen ben al smarig, hè? Ja. Nou, ik bedoel, meestal die kwaad zeker wel eens in een wasbak en dan denk je van, gaat verdamme. Ja, verstand op nul en dan kom je een heel eind. Ja.